gezonde opleiding is toch gewoon geen toekomst in de maakindustrie in Nederland. Ik zelf heb het ook allemaal moeten leren. Ik sta nu waar ik sta door wat ik van mijn leermeester geleerd heb. En zonder hem was ik niet zo ver gekomen. We hebben op het moment 3 leerlingen. 2 BBL niveau 2 jongens, een elektricien en een paardwerker. Jonge jongens, gemotiveerde jongens. En wij hopen daar in de toekomst heel veel aan te hebben. Ze mogen lassen, ze mogen plaatwerken, ze mogen knippen. Ponsmachine bedienen, wel met toezicht in het oog. Tekenprogramma's maken, tekeningen maken. We laten ze echt van A tot Z het vak beleven. Ik word praktijkopleider genoemd, maar ik vind het meer dat je de jongens moet ondersteunen. Je moet ze laten zien waarom ze werken. Het is natuurlijk, geld verdienen is belangrijk. Maar iets produceren wat je met je hart en ziel hebt gedaan, ja, dat is misschien nog wel mooier als het salaris aan het eind van de maand. Dat je ze bijna naar huis moet sturen van ja, het is mooi geweest voor vandaag. Als ik die jongens binnen heb, ja, dat vind ik geweldig. Als ze hier binnenkomen, dan weten ze nog niks. Dan hebben ze nog nooit een gaatje geboord, erbij spreken. En als ik dan zie 2, 3, 4 jaar later wat ze met onze grote machines kunnen, daar word ik zelf ook wel trots van. En als die jongens erbij horen diploma's ook nog eens krijgen, ja, dan vind ik dat altijd wel een voldoening voor mezelf en natuurlijk ook voor de jongens. Wij zijn genomineerd voor de OM Award. Mooie bezegeling van de energie die wij in de leerlingen stoppen. Ja, we werken er hard voor met z'n allen om de jongens een zo hoog mogelijk niveau te krijgen. En als je daarvoor beloond wordt met een award, ja, dat is perfect.